Ja, de stembureaus zijn gesloten. Je kent nimmer stemmen voor de eerste halve finale rondje van het LVK. Maar we hebben wel nog die Alberzunsvraag in petto. Want al die artiesten die hebben een videoclipje gemaakt. En we willen natuurlijk de videoclips niet met elkaar laten concurreren. Maar we willen ze ook wel heel graag laten zien. Dus deze zaterdag zijn er 45 LVK-deelnemers met hun eigen videoclip. En in het LVK, in de eerste halve finale, wordt het spits afgebeten door twee oude rotten in het LVK-finale vak. En dan heb ik het natuurlijk over de geleerden. En Maurice zit hier op mijn beeldschermpje hier in de huiskamer. Maurice, oude rotten, is dat een compliment of een belediging? Nou, eigenlijk in LVK-termen vind ik het wel een compliment. Want de wieveelste keer in de finale, zeg het eens? Ja, 2001 is ons eerste deelname geweest. Hè? Dus, ja, we zijn vorig jaar wel de 18e keer in de finale eigenlijk. Dus ja, dan mogen ze oude rotten, vind ik dan eigenlijk wel een compliment, ja. Ja, en je hebt hem al een keer gewonnen. Je hebt de Bertha Paulus het trofee al 1 jaar lang in uw bezit mogen hebben. Wie erg smaakt dat nou meer? Ja, kijk, dat smaakt natuurlijk altijd nog meer. We hebben wel een hele lange aanloop gehad, zoals hè. Dus we hebben 16 jaar op moeten wachten. Dus ja, ik weet niet of dat de maatstaf moet zijn, hè, want dan willen we wel hele oude rotten in het vak als we nog een keer zo lang moeten wachten. Maar het is natuurlijk geweldig. Ik bedoel, de Geesten van Oud meestal dat ze dat eenmalig metmaakt. Hè. Dat de laatste jaren zijn er wel collega's die dat ook meermaals, zelfs tot 4 keer toe mogen metmaken. Maar in principe is het natuurlijk het unieks als ze dat een keer mogen bereiken. Ja, nu zie ik de achterdig en even Schelke van de geleerden. Daar liggen allemaal, volgens mij zijn dat allemaal ideeën voor nieuwleedjes. Klopt dat, Maurice? Ja, is dat wel hoor. Er zijn er nog wel gaat, maar ja, of het er zoveel zijn. Het zijn nog niet allemaal geleerde cd's trouwens, als dat menen. Oké. Hij doet vorms samen met Roger natuurlijk het duo de geleerde. En Jos Gijs is altijd degene wat vroeger bij de geleerde wordt, maar wat ik nog altijd bijstuit. Ook een beetje never change the winning team, klopt dat? Ja, dat is altijd een beetje een idee geweest. Hè. Het gaat van onszelf te maken en dat zowel qua leedje als ook te brengen. Van begin tot eind. En dat hebben we eigenlijk nog als die formule van wat veranderd, inderdaad. Dus Jos nog altijd van de partij. Er zit een prachtig regeltje in het liedje, dames en heren. Moet je maar eens goed opletten. Als alles zich draait, maar de wereld stuit stil. Een liedje wat natuurlijk met corona te maken heeft. Hè. Prachtig omschreven, mogen ik best zeggen, want je kent toch niet meer stemmen. Ik ga hem aankondigen. Ja. Roger is er niet bij, Maurice is er gelukkig wel bij. Vaste Lovers dinsdag, uitkomend voor Hulsberg. Hier is de clip van de geleerden.